we met die elfen? Hoe raken we ze kwijt? Laat ze als een fakkel branden, hakken voeten af en handen, snij ze met een grote zaag in twee. Wat doen we met die elfen? Wie heeft er een idee? Wat doen we met die elfen die ik niet luchten kan? Wat doen we met die elfen? Wie heeft er een goed plan? Laat ze in het meer verzuipen, door een bak met spinnen kruipen, geef ze met de vuilniswagen mee. Wat doen we met die elfen? Wie heeft er een idee? Wat doen we met die elfen? Wie denkt er met me mee? Wat doen we met die elfen? Wie heeft er een idee? Door een olifant verpletten, op de trein naar China zetten, gooi een bom die in de grot belandt. Dat doen we met die elfen. Ik zet de grot in brand.